Meer dan de helft van de brandweerposten in Zeeland heeft te weinig vrijwilligers en kan daardoor regelmatig niet naar een brand toe. De totale garantie van kunnen uitrukken met alleen vrijwilligers, ja, die is er gewoon niet. Komt het dus ook wel eens voor dat jullie niet kunnen uitrukken? Dat komt zeker voor. En verder in het nieuws vandaag. Bij de Beto willen ze meer loon. En Nancy van de Ven nog wel even in de kreukels. Goedenavond. We beginnen deze uitzending met een aantal politieke ontwikkelingen. Allereerst over die verkiezing voor de nieuwe naam voor de Hedwigepolder. Die verkiezing gaat niet door. Meteen maar naar politiek verslaggever Pim van den Bergen op het Abdijplein in Middelburg. Pim, wat is daar nou gebeurd? Ja, de provincie en een aantal betrokkenen hadden een soort prijsvraag uitgeschreven voor een naamsverandering van die Hedwigepolder. Want ja, het is immers geen polder meer nu er water in en uitloopt. Maar ja, dat idee dat viel bij een aantal mensen erg slecht en ook een aantal politieke partijen stonden niet te springen. Het laat dan maar weer eens zien hoe diep de wonden nog zijn van de ontpoldering van die Hedwigepolder. Ja, en daarom is het opgegeven. Pim, we komen zo nog even bij je terug, want ook vandaag werd bekend dat minister Mark Harbers fabrikant 3M bij Antwerpen officieel aansprakelijk heeft gesteld voor de PFAS die het bedrijf heeft geloosd in de Westerschelde. 3M moet van de minister gaan betalen voor de schade die de chemicaliën hebben veroorzaakt. Provinciebestuurder Dick van der Velde. We hopen dat het succesvol gaat zijn en dat die partijen die inderdaad schade hebben ondervonden, dat die op de een of andere manier daarvoor gecompenseerd worden. En wat of de uitslag daarvan gaat zijn, van dat hele traject, ja, dat is nu natuurlijk gewoon hartstikke onzeker. Maar het is goed, nogmaals, om te constateren dat er vanuit het Rijk aandacht voor is, dat die deze stap willen zetten. En dat is misschien in ieder geval ook een hart onder de riem van die mensen die schade hebben ondervonden. Ik heb vanmorgen nog even mogen terugluisteren naar een uitzending van de NPO 1, waar een van de vissers aan het woord is geweest. En ja, daar kun je dus echt horen hoe schrijnend het soms kan zijn. Terug naar Pim van den Bergen. Pim, betekent dat nou ook dat er echt geld deze kant op komt? Ja, zeker niet. Maar ja, er is wel een duidelijke stap gezet. Hè? Er is een grens overschreden, vindt de minister. En hij wil geld zien voor onderzoeken en andere kosten van Rijkswaterstaat. Maar ook voor Zeeuwen die schade hebben geleden. Nou, het is nu dus officieel bekendgemaakt vandaag. Hoe gaat dat dan nu verder in zijn werk? Nou, de minister heeft al een hele tijd geleden een uitnodiging gehad van 3M om eens even te komen praten. En hij heeft op deze manier gereageerd. Nou ja, dan is de toon van zo'n gesprek wel gezet. Dan is het vervolgens aan 3M om te reageren. Gaan ze betalen, gaan ze schikken of gaan ze naar de rechter? Persoonlijk denk ik dat ze dat laatste gaan doen, maar je weet het maar nooit. Pim van den Bergen, dankjewel. Bij het gerechtshof in Den Bosch is het hoger beroep van start gegaan tegen Sandra H. Ze kreeg eerder 18 jaar cel voor de moord op Ischelle van der Velde, maar wil dat de zaak opnieuw wordt bekeken. Toch kan het nog wel even duren voordat de zaak ook inhoudelijk behandeld kan gaan worden, want het is druk in de agenda van het gerechtshof. Een man en een vrouw uit Vlissingen en Goes zijn opgepakt. Ze worden verdacht van het voorbereiden van mensensmokkeltransporten. Ze zouden nautische materialen zoals rubberboten hebben geleverd, waarmee vluchtelingen de oversteek van Frankrijk naar Engeland konden maken. Naast het Zeeuwse duo is er ook nog iemand uit het Gelderse Ede opgepakt en meer aanhoudingen worden niet uitgesloten. Meer loon en extra reisvergoeding, dat wil het personeel van sociaal werkbedrijf De Beto in Goes. Voor alles merk je dat het duurder wordt. De benzine, alles. En dan met de huidige salarissen, ja, daar redden wij het gewoon op een moment niet meer mee. Zeker in die lagere schalen. Dus er moet gewoon wat gebeuren. De vakbond FNV vroeg vanmiddag ook aandacht voor de landelijke stakingsdag in Utrecht op 7 juni. Maar of er veel werknemers van De Beto komen, dat is nog maar de vraag. Want in tegenstelling tot alle andere sociale werkbedrijven in Zeeland krijgen ze er hier geen vrije dag voor. Dus wel even spannend, hebben die mensen nog voldoende zelf vrije dagen om mee te kunnen gaan en op die bus van de FNV te stappen richting het Jaarbeursplein in Utrecht? Vakbond FNV gaat aanstaande vrijdag ook nog langs bij de Zuidhoek in Zierikzee. Meer dan de helft van de brandweerposten in Zeeland kampt met onderbezetting en kan daardoor overdag regelmatig niet uitrukken. Dat tekort aan vrijwilligers komt omdat steeds minder mensen bij de vrijwillige brandweer willen. Het speelt met name in het buitengebied, zoals bij de brandweerpost van Katzand. Totale garantie van kunnen uitrukken met alleen vrijwilligers, ja, die is er gewoon niet. Komt het dus ook wel eens voor dat jullie niet kunnen uitrukken? Dat komt zeker voor.
Wij kunnen in ieder geval toch nog wel een 65% van onze uitdrukken kunnen we wel garanderen. Van de 60 keer betekent dit dat er 20 keer niet kan worden uitgerukt. Omliggende posten zoals Sluis en Oostburg moeten dan bijspringen. Er moet dus wat gebeuren. Zaterdag 24 juni organiseren wij een open middag die toch wel heel erg gericht is op het werven van nieuwe vrijwilligers. Zowel onder onze inwoners, maar zeker ook onder onze ondernemers, waar wij de kansen willen benutten. En de gezamenlijke verantwoordelijkheid toch van onze ondernemers en inwoners willen benadrukken van mensen, kom bij de brandweer in Katzand, want het is ook jouw veiligheid. Staat de post Katzand op het spel om wellicht gesloten te worden als jullie te weinig vrijwilligers houden? Nou, ik denk niet dat de post Katzand op het spel staat om gesloten te worden. Daar is alles aan gelegen om de post zeker open te houden. Maar ja, wel de benadrukking van mensen, we hebben jullie wel nodig. Ik praat erover verder met verslaggever Mark van Leijden. Mark, heeft de veiligheidsregio nou al iets bedacht om ervoor te zorgen dat het toch uitgerukt kan worden? Nou ja, sinds enkele jaren mogen vrijwilligers in de plek waar ze werken, in plaats van waar ze wonen, ook worden opgeroepen en worden ingezet. De omliggende brandweerposten bij de kleinere kernen worden standaard ook opgeroepen als er een oproep is tegenwoordig. En soms worden op strategische punten in de provincie vrijwilligers betaald neergezet, zodat een uitruk eigenlijk altijd gegarandeerd is. Hoe gaat dat dan? Nou, ik denk daarbij bijvoorbeeld dat er iemand extra wordt neergezet op een centraal gelegen post. Als we denken aan West-Vlaanderen zou je dus bijvoorbeeld de post Oostburg kunnen bedenken daarin. Zo, op die manier kan het dus altijd worden uitgerukt door de kleinere posten. Ja, het is allemaal leuk en aardig, maar de helft van de posten heeft nu nog steeds een probleem, zeggen ze. Dus ja, dit is niet de oplossing dan? Nee, dat klopt. Vooral de kleinere kernen die kampen met deze problemen. En dan vooral overdag. Kijk, een team wat uitrukt moet bestaan uit tenminste 4 mensen. Dat zijn een chauffeur, een bevelvoerder en 2 zogenaamde spuitgasten. Maar niet iedere vrijwilliger is natuurlijk ook chauffeur of bevelvoerder. Nou, schetst daar de problemen met het aantal vrijwilligers die gewoon te laag is in de kleinere kernen. Ja, dan heb je het. Ja, maar wat is dan de oplossing? Nou, de oplossing is het werven van nieuwe mensen. Het opleiden van vrijwilligers tot bijvoorbeeld bevelvoerder of chauffeur. Maar dan moeten ze wel langer willen blijven, want er is best wel een verloop. Een vrijwilliger is niet automatisch meer 20, 30 jaar in dienst bij of als vrijwilliger actief voor de veiligheidsregio. Door bijvoorbeeld ook open dagen te organiseren, zoals Katzand gaat doen op 24 juni, hopen ze ook weer nieuwe mensen te werven. En zo gezegd, Katzand kan er nog wel een aantal gebruiken, 4 ongeveer. Mark, dank je wel. Ben je boer of heb je een grote tuin en wil je de natuur een handje helpen? De Stichting Landschapsbeheer Zeeland zoekt grondeigenaren die het een goed idee vinden om op hun grond bossen, hagen, waterpoelen of zelfs kleine dijken aan te leggen. Zo worden nieuwe plekken gemaakt voor bedreigde dieren. Ik denk dat het een begin is van een ommekeer. In plaats van afname van biodiversiteit, dat we middels allerlei landschapselementen de biodiversiteit weer kunnen stimuleren. Het land van Alex van Hotegem bij Kruiningen is nu vooral nog een groene vlakte. Maar dat gaat dit najaar veranderen. Nu is het wel heel kaal van de zeedijk tot aan de snelweg. Er staat helemaal niks tussen, dus zou het ook mooi zijn dan daar eens een bloeiende haag in te planten. Vogeltjes kunnen er al in schuilen en allerlei insecten kunnen zich verspreiden van links naar rechts. Op die manier probeert landschapsbeheer het landschap van vroeger te herstellen. Door het verdwijnen van dit soort landschapselementen zijn er namelijk veel dieren verdwenen. Een van de meest bedreigde diersoorten in Zeeland is de patrijs. Van oudsher kwam je die nog wel eens tegen hier op het boerenland. Maar in de afgelopen 50 jaar is het aantal flink afgenomen. Met meer dan 95%. Vandaar dat ze hier in Poortvliet weidoorns hebben geplaatst als schuilplaats voor de patrijs. Ja, ze zijn 1,5 jaar geleden geplant als struikjes van ongeveer 60 tot 80 centimeter. Dus ze zijn in 1 groeiseizoen zijn ze 3 keer zo groot geworden. Om zo dekking te geven aan patrijzen en patrijzenkuikens moet het een dicht struweel worden tot aan het eind, met voornamelijk stekelbossen. Dat was de eerste ronde van dit project. Ondanks dat de struiken nog in bloei zijn, heeft Jan den Boer toch al meer patrijzen gespot. 5 jaar terug zag je eigenlijk misschien 2. En vorig jaar heb ik er nog wel, denk van hier in de polder een 30 geteld. Dus dat is toch wel een behoorlijke toename. Grondeigenaren krijgen een maximale vergoeding van €4.000 om in samenwerking met landschapsbeheer het landschap te veranderen. Omdat niet alles in één keer kan worden aangepakt, zijn ze een tweede ronde gestart.
We hebben 5 kerngebieden aangewezen waar we in willen gaan werken. En dan in totaal hebben we nu een goede 20 aanmeldingen. Maar er zijn er altijd nog meer welkom natuurlijk. Vandaar dat de stichting binnenkort informatiebijeenkomsten gaat organiseren. Van Hotegem is in ieder geval van de partij. Hij maakt zich namelijk flinke zorgen over de afname van de biodiversiteit. Er zijn nogal wat wetenschappelijke onderzoeken dat dat enorm teruggelopen is. Echt gigantisch. En dat is toch wel de kern van dat we hier op aarde zijn, hoor. Die biodiversiteit hebben we echt wel nodig om toch een voortbestaan te kunnen garanderen. Niet voor mij, hoor, ik zal het wel redden, maar voor de kinderen en de kleinkinderen. De biodiversiteit raakt ons allemaal. Wij kunnen niet zelf zomaar van alles neer gaan zetten. Dus we zijn afhankelijk van mensen die grond hebben en bereid zijn om ons daar te laten werken. Het project loopt nog tot december volgend jaar. En dan moet dit landschap er een stuk fraaier uitzien. Het is zeker niet voor het eerst dat ze in het gips zit. Dit keer brak motocrosser Nancy van der Ven uit Vlissingen haar been tijdens een wedstrijd in Frankrijk. Inmiddels is ze weer thuis en dus konden we op ziekenbezoek. Het was wel dusdanig een slechte breuk dat ik geopereerd moest worden en een pin in mijn scheenbeen is gezet. En dat ze eigenlijk mijn scheen- en kuitbeen weer recht op elkaar hebben moeten zetten tijdens de operatie. Bij de Grand Prix van Frankrijk ging het zaterdag in de tweede ronde mis toen Van der Ven op een andere coureur botste. Het eerste wat ik dacht, die eerste secondes toen ik op de grond lag, was eigenlijk gewoon shit. Mijn uitslag is weer weg, weer niet op het podium, niks. En toen echt, ik denk 3 seconden later, toen kwam er echt een zieke pijn in mijn scheenbeen. Dus toen ben ik blijven zitten en toen dacht ik, ja weet je, ik wacht wel tot de medical crew komt, want ik kan hier toch niet meer weg. In Frankrijk werd haar been gestabiliseerd. En zondag werd ze in België succesvol geopereerd. Sowieso 6 tot 8 weken duren voordat ik eigenlijk weer kan steunen en normaal een klein beetje zou kunnen beginnen met lopen. Dus er wordt wel een flink aantal maanden, ben ik hier even klaar mee. We hadden best een frisse dag met middagtemperaturen van rond de 15 graden. De zon kwam er gelukkig wel later bij. En vanavond neemt dan ook de wind af. Morgenochtend wat meer bewolking, dan zelfs kans op een klein buitje. Meer zon komt er dan later op de dag. En de dagen daarna komt er nog meer zon aan. En met dat vooruitzicht besluiten we deze Zeeland Nu voor vandaag. Morgen natuurlijk een nieuwe uitzending. En uiteraard 24 uur per dag het laatste nieuws in onze app en op onze website. Ik wens u voor nu nog een hele fijne dinsdagavond.